Kastelein, waar bent u eigenlijk in het begin bij de wedstrijd gekomen? Bij de leidende ploegen gekomen? Bij het leidende peloton? Bij Staveren. Tegelijk met de Vries? Jawel. En heeft de Vries, Smit, heeft hij nog veel strijd gegeven? Nee, hij was op voor dat. Maar mag ik u dan hartelijk feliciteren met uw succes? Dankjewel, meneer. Mag ik u ook feliciteren met uw succes, meneer? Ja, dankjewel.